Omdat er het resten gaat met het werk, kan er sinds bijdragen aan de voedselbankactie. Mensen niet een wanboerd willen, kan je een opheljen, maar daar moet wel wat zien oersteen. Minimaal een voedselpakket, compleet voedselpakket. Minimaal. Ik heb juist het correct in verkocht. Die jongen die biedt 12 voedselpakketten, dus dat gaat de goede kant uit. Hij hoopt het een soort verkeerpje en mensen te helpen. Uit eigen ondervinding weet dat het dreig is om naar de voedselbank te stappen. Er is een soort schaamte. En het is altijd moeilijk om naar die voedselbank te gaan. Dus ik vind het nou mooi uit die hele actie er is dat het in de bekendheid komt. Wie het voor jou ook dreig om naar de voedselbank te stappen? Ja, alle keren weer. Ik ben vast te benauwd dat je borrelen op je inkomst of oren bekend en dat er weer begint te praten. Er is een soort hout op varieën, dus de productie kan nog even terug in. Ben je nieuwsgierig worden? Leefhavens kunnen haar melden op zijn Facebook-site.